Een heel goede avond. Nu, 39 jaar geleden, halfweg februari 61, raakte bekend dat Patrice Lumumba in Katanga was vermoord. Hij was de eerste premier van het onafhankelijke Congo. In een vorige aflevering van Historisch hadden we het er al uitgebreid over. Maar sindsdien is er over die moord nog veel gezegd en geschreven. En dan vooral over de betrokkenheid van ons land. Het parlement heeft onlangs besloten dat een onderzoekscommissie het dossier Lumumba opnieuw zal bekijken. Een historische beslissing in meer dan één betekenis van het woord. De commissie moet de rol van de toenmalige Belgische regering onderzoeken. De premier was toen Gaston Eyskes. 2 jaar geleden maakten wij al een portret van de professor en politicus en vandaag tonen we het u graag opnieuw. Gaston Eyskes was 5 keer premier en vaak op dramatische momenten in onze geschiedenis. Hij was niet alleen eerste minister tijdens de Congolese onafhankelijkheid, maar ook tijdens de koningskwestie en tijdens de grote staking van 60-61 tegen de eenheidswet. In 40 jaar tijd heeft hij een duidelijke stempel op de Belgische politiek gedrukt. Vanavond vertellen we de historie van de kleine grote man. Het verhaal van vader Eyskes. Mijn vader behoort tot deze zeldzame categorie geprivilegeerde mensen die in hun leven eigenlijk altijd hebben mogen doen wat ze graag deden. Hij deed graag aan politiek. Hij was graag professor. Hij was een strenge vader in die zin, vooral als wij echt jonger waren, jongelingen waren, dan waren er een aantal richtlijnen in het huisgezin waar wij ons aan hielden en moesten aanhouden. Waarde landgenoten en beste tv-kijkers, ik wil niet lang uitweiden tijdens deze korte causerie over het steenkolenvraagstuk. De Zimmertoren in Lier. In dit stadje wordt in 1905 Gaston Eyskes geboren. Zijn vader is vertegenwoordiger in een textielbedrijf. Gaston is enig kind. Gaston Eyskes wordt een van de grote Belgische politici van deze eeuw. Hij begint zijn politieke carrière nog voor de Tweede Wereldoorlog. Een carrière die bijna 40 jaar heeft geduurd. Eyskes heeft heel wat meegemaakt. Alle grote problemen die ons land heeft gekend. De koningskwestie in de jaren 50, de Congo-crisis, de stakingen rond de eenheidswet en nog zoveel meer. Gaston Eyskes was er altijd bij. Niet als derde rangs acteur, altijd in een hoofdrol. Gaat u 100 jaar worden, Gaston Eyskes? Ik hoop het, ja. Ik neem de nodige maatregelen om het te doen, ja. Ja. En uw memoires, zal u ze dan publiceren of wacht u nog even? 30 jaar na mijn dood. Hij heeft de regering verlaten in 1973. Nadien had hij nog wat professionele activiteit. Maar zijn vrije tijd ging volledig op aan het opstellen van die memoires. Hij dicteerde dat op banden, op rollen, zo'n rollen. En ik typte dat in dus. Hè. En ja, alle dagen lagen er 3-4 rollen en dat maakte ik dan af. Hè. Bovendien had hij de bedoeling om die memoires uit te geven, maar door zijn verslechterende gezondheidstoestand heeft hij niet meer de fysische kracht gehad om die samen te vatten tot een boek. Wel, hij heeft ze dus zelf niet geschreven. Men heeft dus achteraf gebruik gemaakt van zijn archief. De vraag natuurlijk is, wat heeft men weggelaten? Wat erin staat is enorm belangrijk, enorm interessant en ik denk voor 95% betrouwbaar. Die 5% die niet betrouwbaar is, houdt natuurlijk verband met wat is weggelaten. Welke passussen zijn misschien, ja, wat aangepast, dat weet ik natuurlijk niet. In de zomer van 1923 slaag ik voor het toelatingsexamen voor de universiteit. Ik schreef me in voor de handels- en consulaire wetenschappen. Deze keuze stemde overeen met de wens van mijn vader, die mij al in een functie in de handels- of bedrijfswereld zag. Van zodra ik aan de universiteit was, ben ik wel lid geworden van het Katholiek Vlaams Hoogstudentenverbond. Ik woonde de vergaderingen bij, dat waren dikwijls zeer daverende vergaderingen.
Maar ik moet toch eerlijk zeggen dat ik nooit heb kunnen meedoen aan een soort te eng genomen nationalisme in de Vlaamse beweging. Eiskes wordt ook lid van de sociale studiekring van Vlaamse studenten. Daar merken verantwoordelijken van de christelijke arbeidersbeweging, het ACW, de jonge Eiskes op. Het ACW had weinig intellectuelen. Hij was op dat gebied werkelijk pover. Ik heb die periode zeer goed gekend. En dan maakten ze zo beroep op de een en de andere om ze te helpen, om werkelijk... In alle eenvoud, hè. Ze hebben studievergaderingen gehouden, waar ik ook lid ben van geweest. En alleen maar om voor bepaalde politieke problemen die gesteld waren, te weten hoe dat zij moesten reageren, omdat ze die niet kenden. Door zijn doorzettingsvermogen en een flinke scheut ambitie wordt Eiskes vrij snel een topman van het ACW. Zijn inzet in de christelijke arbeidersbeweging beperkt zich tot de studie van de sociale en economische problemen. Toch noemt hij zichzelf graag een sociaal hervormer. Ik was een sociaal hervormer, hè? Het sociale heeft u altijd het meest aangesproken. Ja, dat heeft altijd zeer sterk aangesproken. Maar dat legt ook mijn Vlaamsgezindheid uit. Mijn Vlaamse houding uit, want dat is voor mij een echt sociaal vraagstuk. Ik heb altijd gemeend dat de Vlamingen uit een soort verdrukking en een positie van minderwaardigheid moesten worden gehaald. En ik behoor nog tot het geslacht dat het allemaal beleefd heeft, heeft meegemaakt en heeft helpen doen. Hè? Mijn vader heeft mij ooit verteld dat hij werd ontvangen door de toenmalige gouverneur van de Nationale Bank. En dat was een Franstalige. De eerste 150 jaar is het allemaal Franstalige geweest in de Nationale Bank. En die zei tegen mijn vader: u bent een jong aankomend econoom. U zou moeten komen werken in de Nationale Bank, in de studiedienst. Er is met u één probleem. U is een Vlaming. En als u hier komt werken, vergeet dat u een Vlaming bent. Dat was de mentaliteit. Dankzij zijn uitstekende studieresultaten krijgt Gaston Eiskes een reisbeurs voor de Verenigde Staten. Een buitenkans die hij met beide handen aangrijpt. Aan de Columbia University in New York behaalt hij het diploma Master of Science. En hij bereidt er twee doctoraten voor. Eén in de politieke en één in de sociale wetenschappen. Voelde zich daar thuis? Ja, erg thuis. Ja. Ik sprak ook Amerikaans. En na een zekere tijd, als ze mij vroegen, from where are you? Zei ik eenvoudig, from New York. En dat was ook waar. Ik woonde immers in New York. Ja. Er was geen enkele reden voor mij om te laten blijken dat ik geen Amerikaan was. Bij zijn terugkeer in 1931 wordt Eiskes docent aan de Katholieke Universiteit in Leuven. Drie jaar later is hij hoogleraar economie. Hij is net geen 30 jaar. Mijn benoeming tot docent ervoer ik als een geschenk van Monseigneur Ladeuze, de rector van de universiteit, ter gelegenheid van mijn huwelijk met Gilberte de Petter in augustus 1931. Mijn echtgenote was een geboren en getogen Leuvense. Zijn afstandelijkheid had waarschijnlijk te maken dat hij in zijn jonge jaren nogal timid en kwetsbaar was. En misschien ook met wat ik bij hem ontdekte als de complex of the little man. Hij was juist zo groot als ik, of juist zo klein als ik, 1,65 meter. En dus op mijn leeftijd van toen, een goede 20 jaar, werd je daar natuurlijk gevoelig voor. En ik zag bij hem al de symptomen van de complex of the little man. Dus hij had niet graag bijvoorbeeld na de cursus, het college, dat er van die boomlange studenten over hem kwamen hangen. Maar als je naar het professorenlokaal ging en je kon zitten, dan was hij veel meer op zijn gemak. Mijn vader hield enorm van de universiteit. Hij gaf les met overgave. Hij deed dat dolgraag. Hij leefde zich uit in het lesgeven. Hij was eigenlijk ook een echte pedagoog. Wel, hij hield nogal van kruimige uitspraken, van bon mots. En
Een van de beste die ik me herinner is dat hij in zijn cursus, maar ook wel eens in de politiek, gebruik maakte van de uitdrukking: er is in het leven is er maar één goed, eerlijk verdeeld, rechtvaardig verdeeld. En hij liet aan de studenten en zijn medewerkers even nadenken wat dat kon zijn. En het antwoord was: het is het gezond verstand. Iedereen denkt dat hij er genoeg van heeft. Hij hechtte enorm veel belang aan zijn professoraat. Hij trad op als prof, niet als politiek raadsman. En ik herinner mij nog goed na de oorlog, ik kwam hem tegen in het parlement. En ik had altijd tegen hem gezegd: professor. En toen was hij minister. En ik zei hem, wat moet ik nou zeggen, professor of dag meneer de minister? En toen zei hij: och, in België kan iedereen minister worden. Maar niet iedereen kan professor worden. Zeg maar professor. De jonge professor ontpopt zich in de jaren 30 tot een vooraanstaand econoom en een specialist in monetaire zaken. Dankzij zijn deskundigheid zetelt hij in verschillende commissies. Niemand is dan ook verbaasd als Achille van Akker hem kort na de Tweede Wereldoorlog opneemt in zijn regering, als minister voor de Katholieke Partij. Mijn vader werd minister van Financiën in de regering van Akker. En de ochtend nadien kwam er een auto hem afhalen. En dat was een auto van het sequester. Dat was een aangeslagen auto, blijkbaar van een collaborateur. En dat was een oude Amerikaanse Buick. We maakten op mijn broer en mij een buitengewone indruk, want zo'n auto hadden we nooit gezien. Maar er was een geweldig gebrek aan benzine en die auto die reed op houtskool. En daar stond dus een grote buis op gebouwd, op het koffer van achter, grote zwarte buis. En die chauffeur die moest daar houtskool in laten branden. En dus die auto, toen reden er heel weinig auto's, hè, die vertrok. Ik zie die nog altijd wegrijden bij ons voor de deur, toen lagen er nog kasseien op de straat. Die reed weg in een grote zwarte rookwolk. Het was een combinatie van een locomotief en een auto. Dat beeld staat me nog altijd voor de ogen. Dat was mijn vader minister, die verdween in een zwarte rookwolk. Gaston Eyskes staat voor de delicate opdracht de onpopulaire muntsanering van zijn voorganger Camille Gut uit te voeren. Hij hoopt zo het geld te recupereren van al wie zich tijdens de oorlog op een onwettige manier heeft verrijkt en buitengewone winsten heeft gemaakt. Gut had mij aanbevolen om zijn opvolger te worden. Nu, staatsminister Gut had alles geblokkeerd. Hè? En dan heb ik een grote vracht belastingen voorgesteld, die ook verwezenlijkt werden. Belasting op het kapitaal, belasting op de bijzondere winsten, belasting op de oorlogswinsten. Een enorm volume belastingen om die geblokkeerde gelden te resorberen en eigenlijk definitief, tijdelijk definitief in de schatkist te houden. De mensen moesten alles aangeven, alles dat ze bezaten. Ze mochten maar 3000 frank behouden. Het lopende geld dat ze hadden, moesten ze afgeven in een bank. Kregen een kwitantie ervoor. En dan al de effecten moesten dan gegeven worden en gedeponeerd worden in banken. Dus dat is een geweldige verrichting geweest, waarvan de uitvoering jaren heeft geduurd. En Eyskes, met veel moed en standvastigheid, die bleef daar de leiding van hebben. En hij wist wat er gebeurde. Als minister van Financiën heeft Eyskes zich een ijzersterke reputatie opgebouwd. Na de parlementsverkiezingen van juni 1949 vraagt de prins-regent hem een regering te vormen. Gaston Eyskes wordt een eerste keer premier. Hij vormt een regering met de liberalen. Ja, wij zagen onze vader bezig. Wij zagen hem alles bij elkaar toch bijna elke dag. Tussendoor, 's ochtends bij het ontbijt, 's avonds laat. Wij zijn allemaal in de familie Eyskes late slaapgaanders. Wij gaan dus heel laat slapen. Middernacht, 00:30. 1 uur soms. En dus als mijn vader thuis kwam uit Brussel, dan ging hij naar zijn bureau, dan ging hij in zijn zetel zitten, stak hij een sigaartje op en dan riep hij ons, mijn broer en ik en mijn moeder, bij zich en dan begonnen te vertellen over wat er gebeurd was en wij stelden vragen.
Zo werden wij ingewijd ook wat in de Belgische politiek. In zijn memoires brengt Gaston Eyskes verslag uit van zijn politieke leven. Over zijn gezin vertelt hij nauwelijks iets. Het was natuurlijk niet de vader die van 's morgens tot 's avonds met zijn kinderen bezig was en die zijn kinderen naar school bracht en ging thuis halen en samen het huiswerk maakte. Dat zeker natuurlijk niet. Dat heeft ook te maken met de generatie, hè? Mijn moeder was iemand die nooit gewerkt heeft. Die zich bezighield met het huishouden. En met de opvoeding van haar kinderen. Hè? Ik kan niet zeggen dat hij zijn gezin zou verwaarloosd hebben of zou hebben opzij geschoven. Hij wist toch een duidelijke grens te maken en op een zeker ogenblik prioriteit te geven aan het gebeuren van zijn gezin. Hij had natuurlijk ook zijn kleine kanten. Zo standvastig en beredeneerd hij was voor ernstige aangelegenheden, zo kon hij dus soms werkelijk alle geduld verliezen voor banaliteiten. Een aantal voorbeelden daarvan zijn bijvoorbeeld de knoop die niet past in het hemd. Daar werd hij dus zo ongelooflijk zenuwachtig van. En dat werd dus ook meteen een spektakel. Tegenover de koningskwestie neemt Gaston Eyskes een dubbelzinnige houding aan. Officieel staat hij achter het standpunt van zijn partij, die de onvoorwaardelijke terugkeer van de koning wil. In werkelijkheid, en achter de schermen, is Eyskes tegen een terugkeer van Leopold. Want de koning had volgens hem bij het uitbreken van de oorlog bij zijn regering moeten blijven. Ik deed niet mee met de koningsgezinden die portretten van Leopold voor hun venster hingen. Ik weigerde zelfs dat te doen, wat in een kleine stad als Leuven voor mij vanuit politiek standpunt niet zonder risico was. Toen was hij voorwerp van kolossale kritiek in de katholieke pers. En dat had ook een grote invloed op de bevolking. Ik kan u een anekdote vertellen. Ik liep met mijn vader over de straten van Leuven, net na die koningskwestie. En er kwam een meneer op het gaanpad aan de recht over ons, naar ons toe. En die ging stilstaan voor mijn vader en die spuwde op de grond voor zijn voeten. Dat ging niet door. Dus een grote vijandigheid in de bevolking, hè? Opgehitst door een bepaalde pers. Mijn vader leed daar uiteraard onder. Maar hij moest dat verwerken en hij mocht dat ook niet te veel tonen. Na de volksraadpleging trekt Eyskes naar het Zwitserse Pregny en adviseert de koning op eervolle wijze afstand te doen van zijn troon. Bij zijn terugkeer is er grote oneenigheid binnen zijn regering. Enkele dagen later valt ze. Eyskes is diep ontgoocheld. Het is zijn eerste grote mislukking. Voor de koningskwestie heeft men hem zelf genoemd een snap de lijn populariteit. Iemand die graag onpopulair was, de gutoperatie tot een goed einde bracht enzovoort. Maar die koningskwestie dat men hem 2 jaar in quarantaine gezet heeft, zijn zonen op het college lastiggevallen, zijn echtgenoten die hij vereerde in de winkels, een beetje zwalend, omdat men hem zag als een van de ondergravers van Leopold III. Nadien is hij toch voorzichtiger geweest. Hij bleef een sterke personaliteit, maar hij zou zo niet meer de publieke opinie getart hebben zoals hij voor 1950 wel zou gedurfd hebben. Schilderen is een van de weinige hobby's van Eyskes, vooral portretschilderen. Het is een van de dingen waar hij naar teruggrijpt wanneer de politiek hem even niet nodig heeft. Soms schilder ik dus zeer figuratief en dan weer zeer abstract zo, ja. Het is toch mijn tijdverdrijf. Weten uw collega's, politici, dan dat u... Ja, sommigen weten het wel, ja. Sommigen zijn zelfs bevreesd dat ik karikaturen van hen zou maken. Hij was feitelijk een schilder met veel techniek, die wel eens graag grapjes maakte over de schilderijen van zijn zoon Mark, waarvan hij zei, jongen, wat jij schildert bestaat niet. Waarop Mark reageerde natuurlijk met te zeggen, ja, maar de verbeelding heeft ook haar rol te spelen. In juni 1958 werpt Gaston Eyskes zich opnieuw in de strijd. Hij heeft zijn comeback goed voorbereid. De basis van de verkiezingscampagne is het sleutelplan, zijn geesteskind. Hij heeft het uitgewerkt in samenwerking met de studiedienst van de CVP.
Op de verkiezingsvergaderingen voelde ik me wel in mijn sas. Overal wekte het sleutelplan groot enthousiasme en oogste ik veel succes. Het sleutelplan is een economisch programma dat de levensstandaard moet verhogen. Het stokpaardje van Eyskes. De krachtlijnen zijn gratis onderwijs tot 18 jaar, verhoging van de pensioenen en nieuwe industriezones in Vlaanderen. In zijn memoires schrijft Eyskes dat hij tegen personalisering van de verkiezingscampagne is. Maar het wordt hem opgedrongen door het reclamebureau dat de CWP-campagne heeft ontworpen. Gewis heeft de natie sinds een aantal jaren reeds in actie gevoerd om te voorzien in de behoeften waarop gezaghebbende personen herhaaldelijk de nadruk hebben gelegd. Hij was werkelijk een groot redenaar, waarin de stijl van die tijd. Bijvoorbeeld zijn zoon Mark en ik, als we zijn redenvoeringen beluisterden, dan was ik opgetogen en Mark die vond dat wat trompetgeschal. Dat redenaarstalent en het belang dat Eyskes hecht aan een verzorgd en correct taalgebruik heeft wellicht te maken met zijn Nederlandse afkomst. Familie aan moederszijde woont in Prinsenbeek, in de buurt van Breda. Tijdens de Eerste Wereldoorlog is de 9-jarige Gaston samen met zijn moeder uitgeweken naar Nederland. Ze bleven er bij die familie in Prinsenbeek tot het einde van de oorlog. We waren daar bij nichten, of halve nichten van mijn moeder. Dat waren drie tamelijk oude juffrouwen. Ze waren de rentenierstes van het dorp, zowat. Zij droegen witte kanten mutsen, vele rokken. Zij maakte goede jam. En alles, hoe zal ik zeggen, was daar besprenkeld met een geur van lavendel en zo. En die mensen leefden in de 18e eeuw. Hè? Maar dat dorpsleven, dat is voor mij van betekenis geweest. Niet alleen om, laat ons zeggen, de natuur te leren kennen, het vrije leven in de natuur. Ik kende de vogels en de bloemen en de bomen en de dieren. Aan ons, jongens op zo'n dorp, moesten ze niet leren waar de kinderen vandaan komen, bijvoorbeeld. Want het dekken van de merrie, dat was voor ons een gebeurtenis die we altijd bijwoonden en zo. 1960 bracht ons onbetwistbaar een aanzienlijke economische voorspoed. En het jaar werd bekroond met het luisterlijke huwelijk van onze jonge vorst met een gratievolle koningin. 1960 bracht evenwel ook ernstige beproevingen. In juni 1960 is Eyskes samen met koning Boudewijn in Congo voor de feestelijkheden naar aanleiding van de onafhankelijkheidsverklaring van de Belgische kolonie. Tijdens de plechtigheid neemt premier Lumumba totaal onverwacht het woord. Lumumba valt bijzonder scherp uit tegen het Belgisch koloniaal regime. Combattants de l'indépendance, aujourd'hui victorieux. Je vous salue au nom du gouvernement congolais. Nous avons connu les ironies, les insultes, les coups que nous devions subir matin, midi et soir. Parce que nous étions des nègres. Qui oubliera qu'à un noir, on disait tu, non certes comme à un ami, mais parce que les voies honorables étaient réservées aux seuls blancs. Wel, die spectaculaire gebeurtenissen tijdens Onafhankelijkheidsdag hebben eigenlijk aangetoond dat de gok van premier Eyskes mislukt was. Hij had erop gerekend dat gematigde Congolese politici aan het roer zouden komen en dat was niet het geval. Lumumba was een consequent nationalist. Een nationalist die zich niet tevreden stelde met enkele ministerpostjes voor de Congolese elite, maar die eigenlijk wilde dat die onafhankelijkheid de Congolese bevolking zelf ten goede zou komen. Dus Lumumba was een man die voor de bevolking koos.
En die eigenlijk afkerig was van akkoordjes in de diplomatieke coulissen. En dat was precies de reden waarom dat voor Gaston Eyskens, ja, Lumumba niet bepaald de favoriete kandidaat premier was. Vous savez qu'on m'a souvent présenté comme communiste, anti-blanc, anti-belge, l'homme qui veut détruire. Absolument pas. Je suis simplement un nationaliste, un libéral nationaliste qui lutte contre l'idéal. Enkele dagen na de onafhankelijkheidsverklaring breken onlusten uit. Soldaten van de Forse Publiek maken zich meester van munitiedepots. Eyskens wantrouwen in de zwarte politici groeit met het uur. Tegen de wil van Lumumba stuurt Eyskens troepen. Toen de regering Eyskens in juli 1960 troepen naar Congo stuurde, dan was haar centrale bedoeling om Manu Militari, de rijke koperprovincie Katanga, van de rest van het land af te scheiden. Daarmee wou zij in de eerste plaats de koloniale kroonjuwelen van de generale maatschappij, de mijnbelangen, in Katanga aan het gezag van de regering Lumumba onttrekken. Maar haar tweede strategische objectief bestond erin om het land economisch te destabiliseren, om zo die regering Lumumba omver te werpen en om een pro-westers regime aan de macht te brengen. We hebben natuurlijk ook de vraagstukken van Katanga besproken. Katanga, dat gedeelte van Congo waar sociale orde heerst en waar het perspectief bestaat van ten bate van de inlandse bevolking een werkelijke welvaart te ontwikkelen, hetgeen volslagen onmogelijk is in andere gebieden van Congo waar men helaas in gevolge een onverantwoordelijke politiek in minder dan 3 weken tijd vervallen is in een volslagen anarchie en heeft neergehaald datgene wat ten koste van zoveel offers door meer dan 1 mensengeneratie werd opgebouwd, niet met het oog op het bevredigen van kolonialistische of imperialistische doeleinden, maar met het oog van het voltrekken van een beschavingswerk ten bate van een minder ontwikkeld volk dat voor zijn heil en opgang zozeer de blanken nodig heeft en ook zozeer de Belgen nodig heeft. Voor Eyskens is het premier Lumumba die een oplossing onmogelijk maakt. Hij zoekt een middel om hem buitenspel te zetten. Midden augustus heeft Gaston Eyskens dan contact opgenomen met Jeff Van Belzen, een adviseur van de Congolese president, Kasavubu, en hem gevraagd om de president ervan te overtuigen om Lumumba af te zetten. We hebben revoqué, conform aan artikel 22 de la loi fondamentale, le premier ministre, monsieur Patrice Lumumba, en certains autres ministres. Kasavubu is bezweken onder druk van de regering Eyskens en van de internationale gemeenschap. Hij laat Lumumba onder huisarrest plaatsen. Maar Lumumba ontsnapt en trekt naar Standistad. Onderweg wordt hij weer opgepakt. En toen heeft de regering Eyskens besloten om via haar functionarissen een overbrenging van Lumumba naar zijn doodsvijanden te regelen. Zijn doodsvijanden zijn de Tshombe in Katanga of Kalonji in de Kasai. En uiteindelijk is dan Lumumba op 17 januari overgebracht naar Katanga en diezelfde dag daar nog vermoord. In de memoires van Gaston Eyskens is over de arrestatie en de moord op Lumumba geen woord terug te vinden. De gebeurtenis past slecht in het curriculum van de Leuvense econoom. Toch rijst de vraag naar zijn verantwoordelijkheid. Die verantwoordelijkheid bij die misdaad reikt alleszins verder dan schuldig verzuim, omdat de regering Eyskens bij monden van haar ministers van Buitenlandse Zaken en Afrikaanse Zaken ervoor gezorgd heeft dat Lumumba overgedragen werd aan zijn doodsvijand Tshombe in Katanga. En twee, de praktische afwikkeling van het drama, zowel de gevangenhouding, de marteling, de moord zelf als de verdwijning van het lijk van Lumumba, is gebeurd onder de verantwoordelijkheid van die plaatselijke Belgische officieren die daar de plak zwaaiden binnen de militaire politie en de politie van Katanga. 1960 is voor Gaston Eyskens een echt rampjaar. Voor koning Boudewijn heeft Eyskens en zijn regering door de Congolese crisis alle krediet verloren. Eyskens moet verdwijnen. Na het gesprek met de koning was ik geneigd er de brui aan te geven. Men maakte het mij al een hele tijd bijzonder lastig.
Ik had echter niet veel tijd nodig om te besluiten dat ik het niet mocht opgeven. De economische problemen in eigen land zijn te ernstig om een regeringscrisis uit te lokken. Daarom weigert Eyskens te vertrekken. Zeker zolang hij over een parlementaire meerderheid beschikt. Hij slaat terug. Hij stelt een omvangrijk herstelplan voor, de eenheidswet. De wet legt voor 6 miljard nieuwe belastingen op en 11 miljard besparingen. Begin december 1960 begint tegen Eyskens de hevigste linkse perscampagne in zijn hele politieke loopbaan. Het ongenoegen bij de bevolking is zo groot dat er een wilde staking uitbreekt. Wat de stakers het meest naar het hart had gegrepen, dat was natuurlijk de afbraak van de maatschappelijke zekerheid, voornamelijk op het vlak van de ziekteverzekering. En dan het statuut van het overheidspersoneel dat grondig werd aangepakt, hè, vooral het pensioenstelsel, maar ook een andere verworven rechten. Onder leiding van de Waalse socialistische vakbondsleider André Renard breidt de staking zich uit. Meer dan 4 weken legt ze Wallonië en de industriële centra van Vlaanderen lam. 1 man is de kop van Jut. Gaston Eyskens was eerste minister, was de man die voor de televisie, die toen misschien nog niet wapen was van vandaag, maar toch al inspeelde, hè, op de publieke opinie, was de man die daar verscheen en die met zijn uiterlijk en met zijn manier van spreken het tegendeel bereikte van wat hij beoogde. We zijn daar, Eyskens werd de man die werd verbrand, die werd opgehangen, die ter dood werd veroordeeld. En ik kan een anekdote vertellen tijdens de fameuze kersttoespraak, toen Eyskens dus zegde dat hij de orde zou handhaven en dat de democratie zou beveiligd worden tegen die oproerkraaiers. Zo smeet er een dokwerker in Ekeren zijn schoen dwars door zijn televisie. Hè. Die maakte zich zo kwaad dat hij zijn televisie kapot smeet. Eyskens toont zich hier in het sociaal conflict van de eeuw als de harde boekhouder-politicus die geen enkele toegeving wil doen. Hij heeft geprobeerd om zijn wet gestemd te krijgen. En natuurlijk heeft hij geprobeerd om de staking te breken. Dat zal wel een rol geweest zijn van de ganse regering. Maar hij kon daar niet in lukken. Men kan 1 miljoen stakers natuurlijk niet zomaar terug naar het bedrijf krijgen. Hè. Zo eenvoudig was het niet. En er is dan natuurlijk inderdaad een dosis geweld gebeurd. Hè. Soms wel een beetje geweld dat werd uitgelokt. Dat het resultaat was van betogingen die een beetje uit de hand liepen. Soms ook provocaties. En alles heeft zich geculmineerd in het neerschieten van 2 stakers. Hè. Want dat wordt ook te gemakkelijk vergeten natuurlijk. Hè. En in België werd sedert de vorige week een verkeerd voorgelegd gedeelte van de bevolking in beroering gebracht om op straat politieke beslissingen af te dwingen. Ik denk dat Eyskens op dat ogenblik inderdaad ertoe heeft bijgedragen dat degenen die toen nog misschien niet staakten, zeiden nu is het genoeg geweest. Een eerste minister in een democratisch land, dat aan het hoofd van de regering staat, is verplicht bepaalde dingen uit te voeren zolang hij een parlementaire meerderheid heeft. Ik ben dag en nacht geïnterpelleerd geworden tijdens de stakingen in de Kamer. Ik heb telkens een meerderheid gehaald. Bijgevolg kon ik niet wijken. Midden januari keurt de Kamer de eenheidswet goed. Eyskens haalt zijn slag thuis. De staking is gebroken. Maar de eenheid binnen zijn regeringsploeg is zoek. En de CVP verwijt hem zijn harde houding. Wel, ze wilden Eyskens buiten, hè? Zo eenvoudig was dat. Ze wilden niet alleen zijn wet niet, maar ze wilden Eyskens buiten. En Eyskens is buiten gegaan. Op het ogenblik dat hij de verkiezingen aankondigde, was het duidelijk dat er iets ging gebeuren. Bij de volgende verkiezingen zet zijn partij hem nog eens buitenspel. Eyskens trekt weer naar Leuven. Eyskens ging buiten? Ja, met de verkiezingen. Ja. Was u toen ontgoocheld? Dat ik buiten was. Ik was eigenlijk niet buiten. Hè? Ze gingen mij ook niet binnenhalen. Dat was van overtuigd. In de zomer van 68 wordt Gaston Eyskens voor de 4e keer gevraagd om eerste minister te worden.
Ik besprak de kwestie ook met mijn echtgenote. Zij vond het premierschap te belastend voor mijn gezondheid. Waarom aanvaardt IJskes dan toch het premierschap? Volgens zijn memoires op aandringen van koning Boudewijn, want een staatshervorming is niet meer te vermijden. Voor Boudewijn kan alleen IJskes deze klus klaren zonder het land en de troon in gevaar te brengen. Het wordt een werk van jaren. De pers volgt alles op de voet. De eerste minister heeft de wens uitgedrukt dat voortaan meer discretie aan de dag zou gelegd worden en dat wij ons zouden onthouden van verklaringen aan de pers indien er nog een kans wil bestaan om nog een oplossing te vinden. Hij was eigenlijk de eerste, echte eerste minister die zo geconfronteerd werd met dat fenomeen, die televisie, die ook dagelijks, zou ik haast zeggen, aanwezig waren in de Wetstraat, zowel hier in het parlement als in de antwoording van de eerste minister hier vlakbij. En dat was voor hem iets ongewoon, dat kende hij niet. En als er geen oplossing is, hoe zeg? Dan zal men constateren dat er geen is, hè? Hij verstond de kunst om niet te antwoorden. Hij sprak, maar hij zei niets. Hij kon minuten en minuten lang antwoorden, maar zonder iets te zeggen. Sommigen hebben definitieve voorstellen gedaan om een oplossing te vinden. Anderen hebben voorlopige oplossingen voorgesteld. Transitorische oplossingen voorgesteld. De spanning in de Wetstraat is voorlopig wat geluwd. De vlug samengeroepen top van de meerderheidspartijen op het kabinet van de eerste minister heeft zo op het eerste gezicht niet bijster veel resultaat opgeleverd. Een gedachtenwisseling heeft plaatsgegrepen over communautaire vraagstukken, wel te verstaan. En meer in het bijzonder over het vraagstuk Brussel. Maar ik kan over deze gedachtenwisseling niets mededelen. Moeten wij daaruit afleiden dat er nog geen concrete voorstellen waren? Het is een eenvoudige gedachtenwisseling geweest. Is er van gedachten gewisseld over het instellen van een arrondissementsraad? Vermits ik gezegd heb dat ik geen commentaar kan leveren over deze gedachtenwisseling, kan ik niet spreken over een arrondissementsraad. En op het ogenblik dat wij hier spreken, is de kabinetsraad nog steeds samen om een oplossing te vinden. Meneer Demis, de minister, het is nu 2:10. Besluit van de vergadering en lange discussies. Wel, het besluit is dat men gekomen is tot een gemeenschappelijke resolutie. Maar de betrokken partijen moeten nog deze resolutie voorleggen. Hij liet inderdaad de moeilijke vergaderingen, de vergaderingen waar knopen moesten doorgehakt worden, zeer laat lopen. Tot een stuk in de nacht en zelfs tot in de morgen. Het was een trucje, hij heeft me dat ooit eens gezegd ook, dat dit een soort uitputtingsslag was die hij streed met zijn collega's in de ministerraad om hen murw te krijgen, terwijl hij daar onbewogen bij bleef. De verhaaltjes gaan dat hij in zijn boekentas een klein flesje sterke drank had zitten en bij manier van spreken zijn boterhammen en de ministers maar liet kibbelen en als ze dan moe gestreden waren, hij tot besluiten kwam en zei zo en zo en zo zal het zijn. Na de pers ging en het weinige wat hij dan vertelde, eigenlijk nieuws was voor de ministers die het allemaal hadden meegemaakt. Is de crisislucht opgetrokken nu? Een crisislucht? Ik herhaal alleen maar wat er in de pers staat. Hè? Ja, maar ik heb niet de tijd niet meer om al de dagbladen te lezen. Ik heb daar wacht de tijd niet voor, maar... Het feit alleen dat u geen tijd hebt, wijst er misschien op? Nee, dat wijst alleen dat wij druk hebben en hard werken, maar een crisislucht. Ik heb altijd ervaren dat men na een ministerraad, of wanneer een ministerraad op zijn einde liep, men goed zijn gedachten moest bijhouden. Maar dat soms vergaderingen een halve nacht hadden geduurd of meer. En moest men altijd denken aan de derrière 5 minuten. U had trouwens een flesje whisky daarvoor. Ja, ja. Ja. De laatste 5 minuten. Ja. Om u goed te herpakken, naar buiten te komen met een zelfzekere blik. Alsof u het allemaal wist, dat het allemaal gebeurd was. Op die trap meestal. En dat u wel eens verstaan sommige dingen moest voor u houden. Hoe is het verlopen? Mogen we verwachten? Goed, dat is ongeveer in orde. U gaat voort vanmiddag? Ja. Ja. En het ziet er goed uit? Ja, ja. Alles normaal. Alles normaal? Betekent alles normaal. De regering alles normaal ook? Alles normaal. Kenmerkt de man, zeer afstandelijk, koel. Hij beet nooit van zich af. Hij was altijd een man van het juiste, afgemeten, gepaste woord. En hij liet zich nooit verleiden tot hevige debatten. Nooit. De laatste keer dat u eerste minister is geweest. Wenst u nog terug te komen?
sommige vragen kan men onmogelijk een definitief antwoord geven wanneer die vragen ontijdig worden gesteld. Dit is een ontijdige vraag. Inderdaad. In zijn memoires noemt Eyskes de goedkeuring van de grondwetsherziening van 1970 zijn grootste succes. Maar de uitvoering ervan is een ander paar mouwen. Hij struikelt uiteindelijk over de voorkwestie. Toch is Eyskes ervan overtuigd dat hij België een grondwet heeft bezorgd die minstens 30 jaar mee kan. Maar dat pakt anders uit. Zijn opvolgers willen alles overdoen. Er volgen eindeloze jaren van communautair krakeel. Maar Gaston Eyskes speelt niet meer mee. Allee, dank u hoor. Bye bye. Hè? Wel nu, voorzeker, nu zijn er nieuwe tijden. Er komen een nieuwe lente voor ons allen en voor die arbeidersbeweging. Christelijk geïnspireerd. En mogen dan de herder spelen op de nieuwe schalmei. Wij zullen het met vreugde beleven. En wij de ouderen zullen zeggen, wij zijn er toch ook bij geweest. En zoals Louis de Roo, zal ik van mezelf dan ook denken en misschien zeggen, zonder overdreven bescheidenheid, ik heb toch ook mijn best gedaan. Cher ami, hij heeft ook het verlies van zijn vrouw heeft hij zeer moeilijk verwerkt, eigenlijk nooit verwerkt. Hij heeft, wel, eigenlijk was het ook zo dat hij niet verwacht had dat zij eerst zou gestorven zijn. En zijn weduwnaarschap is hem zeer zwaar gevallen. Ook zijn hobby, het schilderen, heeft hij laten vallen. Hij heeft eigenlijk veel geschilderd in zijn jeugdjaren als hobby. Maar eens zijn echtgenote overleden was, heeft hij geen penseel meer aangeraakt. Dit was een hele zware slag voor hem. Zij bleven op de achtergrond, zij wenste dat ook. Mijn vader zocht ook niet om ze op de voorgrond te plaatsen. Maar zij was er altijd bij. Zij is inderdaad de echte levensgezellin van mijn vader geweest in de echte zin van het woord. Omdat ze hem overal vergezelde. Het laatste jaar zat hij gekluisterd in zijn stoel, enfin in zijn zetel, met een zuurstoffles achter hem. Want hij was heel kortademig geworden. En als wij hem kwamen bezoeken en hij wou spreken, moest hij eerst zo'n buisje in zijn neus stoppen om wat op adem te komen. Dus dat was een zeer zware handicap. Niet, hè? Maar zijn geestelijke vermogens waren onaangetast. Hij luisterde naar de radio, hij keek naar de televisie, hij volgde de politiek, hij las 7 of 8 kranten per dag. Hij las veel boeken, hij was van alles op de hoogte. En hij is lucid gebleven tot 12 uur voor zijn dood. Ja, dat is natuurlijk het voorrecht waar hij steeds om gebeden had. Ja. Ik zal de halmen niet meer zien, nog binnen ooit de volle schoven. Maar doe me in de oost geloven, waarvoor ik dien. Ik ben u zeer erkentelijk. En ik dank u voor de welwillende aandacht waarmee u mij naar mij hebt geluisterd. Ga beneden. Ja, naar beneden. Volgende week brengen we nog een politieke biografie. Het verhaal van de man die zijn 100ste verjaardag in het parlement wou vieren. Camille Huismans. U hebt dus voor u wellicht een zeer oude man. Een man van 94 jaar. En die ouderdom is niet algemeen in de Kamer van Volksvertegenwoordigers. Camille Huismans heeft zijn 100ste verjaardag uiteindelijk niet gehaald. Hij stierf in 68, toen was hij 97.
Huismans heeft dus bijna een eeuw geleefd, maar in zijn biografie steekt stof voor wel 10 mensenlevens. Voor zijn historie zie ik u heel graag donderdag terug. In alle veiligheid met de klikfondsen van de Vaderlandse.